dan weer heel wakker. En dat is natuurlijk Louise, want Louise gaat al nu een flesje eten. En we zijn al begonnen. Kijk, dit stukje zien we al klaar. Ik zal even laten zien. Dit standje gaan we nu nog weer maken. Dus, maar als het heel lang geduld heeft, dan gaan we daar weer een nieuwe vlog doen dan. Dus, nu gaan we even beginnen, mama. Ja. Louise die zit heel lekker met de smut te loeren. Die vindt alle kleurtjes interessant, hè? Ja. Ehm, En soms wil ik alle kleurtjes aan Louise even laten loeren, maar niet goed opletten dat Louise dat niet pakt en in de mond gaat doen. Dus nu Voor mag Louise dat niet in de mond doen? tot er een veld kleed natuurlijk. Ja, wat kan er gebeuren als ze dat doen? Stikken gaat die dan doen. Stikken. Ja, bijvoorbeeld steken, ja. Ja. Hey, wat moeten we nog afmaken nu? Het randje. Ja. Dat Dus we gaan het even stoppen. Als we alle randjes al af hebben, dan zullen we even opnieuw de vlog aanzetten. Ja. Oké, tot dadelijk allemaal. Tot dadelijk. Doei.